Wat is het schoon om hier te leven, want smaak is wat ons verbindt. Veel leven, het begon deze leven, jouw smaak is wat ons verbindt. Van een frietje zoer vlees tot een boterham huidvlees, dat is wat ons verbindt. Wit gooit in de groent, kai schottel in de moint, wat een anger al vindt. Wat is het schoon om hier te leven, want smaak is wat ons verbindt. Veel leven, het begon deze leven, jouw smaak is wat ons verbindt. Ik ben nimmer de Jolanda die ik was. Nee. Of ik doe heel veel kruiden in de nasi. Ja, ja. Oh. En zit mijn dochter, oh mam, het zit zout. Het contact met anderen, dat is het ergste wat ik mis. Ik ben eigenlijk een Einzelganger geworden. Ik werk en ik ben thuis en verder zit er voor mij niet heel veel meer in. Oh, wat erg. Alleen de reuk al. Oh. Ik ben er klaar mee. Oh, het is moeilijk even. Je werd op een gegeven moment immer wat gemot. Dan kan ik best verdrietig worden, maar ik laat het niet zien. Ik heb een beetje de moed verloren. Na 2 jaar hadden verlies op een gegeven moment wel de moed. Hè? 2, 3 weken kunnen nog een half jaar misschien ook nog wel. Maar niet meer 2 jaar. Nee. Voordat ik geen smaak en geur verlies had, was ik echt een feestbeest. Ik stond ook echt op de tafel en kon lekker eten. Ik was echt een eter. Maar het frustreert ook bij mijn dochter en bij mijn vriendinnen. Zo van ja, moeten we nou wel gaan vragen of niet gaan vragen? En hun vragen me eigenlijk al nimmer, omdat ze toch mijn antwoord weten. Oh, ik heb nog water in de gieter. Oh, gieter. Dat is ook een naam. Nee. Heb ik geen naam? Kom maar, kiep. Is je voren? Ja. Ja. Die eten alles, ja. Ja? Die eten alleen geen erpelschaal. Maar de rest eten ze alles. Oh. En de asperges. Ik ben Henk de Vries. Ik ben 30 jaar huisarts geweest in Roermond en sinds 1 januari dit jaar met pensioen. Er kan van alles fout gaan. Alleen in de mond zitten er al 4 zenuwen en dan heb je nog de reuk erbij, het zijn er al 5. En de achterste 1/3 van de tong wordt door een andere zenuw gedaan. Als de voorste 2/3 van de tong. Dus als een zenuw kapot is, dan krijg je uitval. Dat gebied van de reuk, dat kan ook uitvallen. En dan ruik je niks meer. En dan ben je 70% van je smaak kwijt. In het weekend als ik moet dan in het weekend werken. Hè. Maar mijn mensen willen dan heel graag op een terrasje gaan zitten. Lekker fietsen op een terrasje.
Ik zeg voor de halve nee, ga je niet meer mee. En dat is ook het stuk, dat is inderdaad die verbinding, hè? Ja. Die je gewoon helemaal niet meer hebt. Zegt hem Ries, laat me maar lekker hier toe scrommelen. Ik heb geen zin, ga je niet meer mee. En dat resulteert dus dat Maurice zoiets zegt van ja, maar ik wil ook nog wel een beetje van het leven genieten. Hè? Dus dit gaat dan in het weekend vaak, zondag, als Max gaat dan naar het café. Logisch, want ik wil niks meer. Het enige wat ik nog wil is werken en thuis. Verder boeit het me helemaal niet meer. Het is gewoon heel erg.